Goedemorgen, ik word net wakker. Het is vandaag donderdag. En Lars is erin en ik ga even douchen. En dan ga ik editen en zo. Daarna ga ik terugrijden naar Nederland. En vanavond heb ik een heel cool diner in de Adam-toren. En Noor en Sander zijn daar ook. Dus dat is echt super gezellig. En ik heb er heel veel zin in. En mijn wenkbrauwen zijn niet meer rood. Het is nu echt bruin. I love it so much. Ik ben hier zo blij mee. Oké, ik ga douchen. Ik heb gedoucht en nu ga ik eventjes editen. Dit doe ik dus heel vaak. Dan pak ik een handdoek als ik klaar met douchen. En dan leg ik die op bed. En dan word je bed nat. Dat is kut. En ik sta met mijn sokken in een plasje water. Eeuw. Ik heb een rechte jongens outfit aan. Trui van Topshop. Broek Levi's. But I don't care. Ik ben klaar met editen. En Lars is nog steeds niet thuis te trainen. Het is bijna 1 uur, ik moet om 2 uur wegrijden hier. Anders kom ik te laat in Amsterdam. En hij is dus weg met mijn auto en hij heeft geen eten thuis. En nu kan ik niet in de supermarkt rijden. En ik ga dood van de honger. Ik kan niet meer. Ik hoop echt dat hij snel thuis komt en dan kan ik weg. Ik heb zo'n honger en ik moet naar huis. Oh wauw, mijn ring is kapot. Moet je kijken. Die ring van die, met al die draadjes. Er steekt ineens een draadje uit. How is that possible? Nou, ik kan niet heel veel meer doen dan hopen dat hij op tijd terug is. En ik ga maar even opruimen hier. Yay, Lars is op tijd thuis. En het is nu exact 2 uur. En hij gaat ook nog eens mee naar Amsterdam. En wie vindt ook dat Lars wit heel goed staat? En is deze trui trouwens meer rood of meer oranje? Want Lars zegt dat het oranje is, maar ik dacht oprecht gisteren toen ik hem kocht dat het rood was. Maar het is echt meer oranje, maar op jouw camera lijkt hij weer meer naar rood. Maar ja, hè? In het licht zo vind ik hem echt meer oranje. Zullen we het houden op een oranje-rood tint? Oranje. Dat vind ik zo erg dat ik dan altijd tot een middenweg wil komen en mensen dan zeg maar nog steeds stug vol blijven houden. Zeg maar ik. Ik probeer al enigszins een soort van toenadering te zoeken en dan alsnog niet. Het voelt altijd echt pijnlijk. Ja, dat is lastig. En nu gaan we bij het allereerste tankstation stoppen, zodat ik even kan eten. Ja, waarom heb je niks gegeten vanochtend? Weet je wat ik heb gegeten vanochtend? Ja. Een cracker met pindakaas. Maar lag toch ook broccoli soep? Echt? Lag er echt nog broccoli soep? Denk het wel. Volgens mij niet hoor. Volgens mij heb ik dat opgegeten. Anders had ik dat echt heel graag willen eten, want ik dacht er nog wel aan. Okay. Ik wilde eigenlijk nog een babypotje eten. Had ik niet bestaan? Ja. Ja, had je mogen doen. Ik heb eten. Mommy. Ga ik heel erg goed. Een broodje zalm. Zalm. Een verrassing. Zalm is echt mijn lievelingseten. Lars vindt het echt vies te eten. Ja, ik lust echt bijna alles. Alleen zalm lust ik dus niet. Van de vissoorten. Dus lust ik alle vis. Alleen geen zalm. En aangezien jij elke dag zalm eet. Jij eet echt elke dag zalm. Bijna wel, ja. Ik vind zalm echt zo lekker. Als we uit eten gaan, altijd zalm. Bestel je zalm. Waar we ook zijn. Klopt. Dat steamt. Nee, dat is niet waar. Ook soms tonijn. Ja. En ik vind vlees ook wel echt wel lekker. Vlees? Ja, dan eet jij vlees wel. Vlees. Ja. Zij heb ik je nog nooit vlees gegeten. Nee? Nee. Ik vind vlees, ik ben wel ook een vleeseter. Ja, maar dat doe je echt alleen bij Loetje. Want anders voor de rest bestel je altijd zalm of tonijn. Klopt! Dit is gewoon. Niks. Ja? Ik vind je gewoon zo leuk. Daarom lach ik als ik naar je kijk. Ik zie me toch niet alleen in wel. Fine China. We zijn bijna in Amsterdam. Het is echt bizar dat ik dan niet van. Wat? Kom je aan het vloggen? Dat het gewoon 4:50 is. Wil je even mijn neus kwijt? Eeuw! Dat het nu 4:50 is en dat de dag gewoon weer bijna voorbij is. Dit is een van mijn lievelingsnummers. Echt? Van Maurits ook. Ik moet deze altijd opnieuw opzetten. Zo, we zijn weer eventjes verder. En
Lars zet mij nu even af bij de Adam Tower. En ik ben daar dus nog nooit geweest. Maar toen ik nog heel vaak op Sylvan paste, zijn vader, Sander, die was er al bezig met die toren en bla bla. En jullie vinden altijd heel leuk die plannen zien. Dus ik ben blij dat ik er nu eindelijk naartoe kan. En ik heb namelijk een diner vanavond. En dat gaat een beetje over politiek. En gelukkig zijn Sander en Noorder ook. Dus dat is wel heel gezellig. En volgens mij Kai en die nog meer. Ik weet het eigenlijk even niet uit mijn hoofd. Maar dat zie ik zo wel. En ik heb een jasje aan van Zara. Die ik gisteren heb gekocht. En ik heb een blouseje aan van Zara. Die ik ook gisteren heb gekocht. En een broek van Zara. Die ik ook gisteren heb gekocht. En schoenen van de Zara, die ik ook gisteren heb gekocht. Cool, hè? Best wel heftig, hè? Wat? Ik heb gisteren hem opgekocht. Oh. Je pas was gewoon geblokkeerd. Hè? Je pas was gewoon geblokkeerd. Hij was niet geblokkeerd. Je limiet was bereikt. Ja, maar dat is niet zo moeilijk bij mijn pas. Nee. Dus daar moet ik gewoon even voor naar de bank. Dus dat is weer een probleem. Maar goed, nu dus naar Noord. En ik ben zo benieuwd. Ik zie altijd mensen die daar in de lift staan. Dat ze van die coole Snapchats maken. Dat ze in die lift staan. Die lift is heel cool, schijnt. En dat ga ik straks allemaal zien. En ik heb mijn haar weer in. Ik ben er zo blij mee dat het dan zo lekker lang is. Dat is zo heerlijk. En zoveel. Echt love it. En ik heb eindelijk een keer lipstift op. Dit is de LA Pink van de Dior Lekkerstick. Waarvoor ik in LA was. En dit was eigenlijk de enige kleur die mij wel stond. En ik vind hem best wel leuk. Hij is niet te heftig, zeg maar. Dus daar ben ik blij om. En ik heb wimpers opgeplakt. En mijn wenkbrauwen, daar heb ik niks aan gedaan. Ja. Ik ben in de Adam Tower met Noortje. En Sander is er ook. Het is helemaal gezellig. En we gaan het hebben over politiek. Stemmen. Want ja. Wij gaan zeker stemmen. Ja, wij gaan zeker stemmen. En jullie moeten dat ook allemaal doen. Mark Rutte die is er ook. En die zat net even met ons te babbelen. En ik ga even het uitzicht filmen, want het is echt heel cool. Ja, nu. En het ziet er ook echt gezellig uit hier. Het is echt een soort van gezellige woonkamer. Ja, ik vind het ook wel leuk. En ik vind ook dat jij en Sander er heel leuk uitzien samen. Hier hebben we ook allebei een bijna broek aan. Ja. Ik heb een outfit zo gefilmd. Heb je dat al gedaan? Ja, heb ik in de auto gedaan. Dat. En dit is het uitzicht over Amsterdam. Superleuk. Nou, daar staat papa. Ja, papa weet wel meer dan ons. Papa wordt geïnterviewd door RTL Boulevard. En papa weet meer dan ons. Dan wij. Deze dag is even gedoemd te mislukken. Gaan wij even drinken. Jij ook? Ja, ik ga er ook voor. Sam is even vriendin. Ja. Nee, ik vind het heerlijk. Lekker bezat met Mark Rutte vanavond. Mooie titel voor je vlog. Ja, bezat is met Mark. Wat heb je gedaan vandaag, schat? Ik ben vandaag in België geweest. Okay. Ben je net aankomen rijden? Ja. Echt? Toen jij net zei, ik ging weg van huis komen. Ben je het kort? Ja, nee, ik had me even thuis omgekleed en toen zette Lars me af. En is hij nu bij jou thuis? Ik dacht heel veel dat hij een muis was op je arm. Nee, zo rap zal het niet lopen, nee. Ik heb gisteren een aanval gehad. Ik ga het je even vertellen. Dit is dus van buiten. Of het uitzicht buiten. En Kaitje en Thomas zijn er ook. Gezellig. Jee, leuk. Jee, leuk. En daarboven heb je dus nog een restaurant. Waarmee je zeg maar echt uitkijkt op de stad. Echt leuk. Smakelijk, pap. Ja, sorry, maar ik hoop het niet. Maar ja, ik ben haar vader. Ze hebben daar een uitgebreid over gesproken. Ja, zeker. Ik ben ook gewoon trots dat jij met papa bent. Waarom zouden jongeren op de VVD moeten stemmen? Of op jou? Bring it on! We zitten hier met Tim aan tafel. Ze moeten gaan stemmen. Ja, dat is dat sowieso. En ze moeten vooral niks verder. Maar ik hoop dat ze. Nou, wat ik in ieder geval vind waarom de VVD op aarde is, is om ervoor te zorgen dat jij kunt worden wat je wilt worden. En, ja. en volgens mij is de VVD een partij die probeert de overheid niet te groot te maken. Dat je niet de hele dag met jouw leven bemoeit, maar wel op een aantal momenten er is. Dat er goed onderwijs is, dat het veilig is op straat. Dat je een goed draaiende economie hebt, dat is gewoon toch heel belangrijk. Dat er genoeg banen zijn en genoeg kansen en dat je niet onnodig in een uitkering blijft zitten.
Maar in de kern, wat ik natuurlijk wil, is een land waarin mensen iets van leven maken. En gekke talenten ontdekken. En die dan gaan, ja, zoals jullie het allemaal gedaan hebben. En nog duizenden, honderdduizenden mensen in Nederland. Maar is er dan een specifiek... Dat er geen saai land zijn. Is er dan een specifiek iets wat je voor jongeren nu echt kan, nog kan verbeteren? Of gaat het al heel goed? Of? Nou, ik denk zelf, op zichzelf, we komen nu wel heel sterk uit de crisis. Dat is wel heel goed nieuws. Maar er moeten nog wel een paar dingen gebeuren. Ja. Want er zijn wel ook heel veel mensen die het gevoel hebben dat zij de prijs van die crisis betaald hebben. Wat dan? Wat moet er gebeuren? Nou, er zijn mensen boos in Nederland op dit moment. Die het gevoel hebben dat zij de rekening van de crisis betaald hebben. Dat zij eerder hun baan hebben verloren. Dat zij lastenverzwaringen hebben meegemaakt. Dat zij het gevoel hebben dat bezuinigd is op de gezondheidszorg. Ja, iedereen dingen heeft meegemaakt. Ja, dus iedereen heeft de crisis ervaren. Maar er is een groep mensen. Ja. Ik denk, in Nederland grofweg heb je twee groepen. Een grote... Een meerderheid van in de kern optimistische mensen, maar die wel realistisch zijn en zien er zijn problemen. Maar er is ook een groep mensen die behoorlijk kwaad is en zegt, joh, is die politiek er nog voor mij? En die zitten niet allemaal bij Geert Wilders, maar ook bij andere partijen, ook al bij de VVD. En die groep, ik begrijp die groep. Ja. Want er is natuurlijk echt, we zijn echt door een heel diep dal gegaan de afgelopen jaar. Maar terug naar jongeren. Uiteindelijk, volgens mij, als je jong bent, wil je op een niveau waarop jij je onderwijs kan krijgen. En de ene is dat VMBO is maximaal haalbaar. Nou, prachtig. En dan MBO en de andere zegt misschien, ik ga naar de universiteit. Maar dat op al die niveaus dat kan en dat je in een land woont waarin het een beetje gestimuleerd wordt. Ja. Waarin het met z'n allen leuk vinden als jij gekke dingen doet. Oké. En nog één vraagje. Als je niet op de VVD mag stemmen, waar zou je dan zelf stemmen? Ja, ik krijg het vaak van vaker. En dan is het politiek correcte antwoord dat ik dan de VVD zou oprichten. Ja, want weet je, als je dan... Want dat kan in Nederland. Ja, ik kan, dat is mooi, dat is weer een nadeel, want dat leidt tot heel veel versplintering. Maar het is ook weer het aardige van Nederland. Tim en ik kunnen morgen een partij starten. Ja. We hebben 65.000 stemmen. Nou, ik zie een sprankel in je ogen. Dat is niet de hele, ik had iets met de VVD. Er broeit hier echt iets. Nee, maar dat is wel mooi. En, wij zijn dus bij het ontstaan van jullie partij, wat gaaf. Nee. Oh, wat cool. Laten we proosten. Maar dat is wel leuk, dat vind ik wel mooi van Nederland, dat het kan. En iedereen die een idee heeft, kijk, ik ben de politiek gegaan dat ik anders boze brieven naar de Telegraaf was gaan sturen. Maar nu dan geen politiek direct antwoord? Ja, weet je, dat kan ik in verkiezingstijd niet zeggen. En heel eerlijk, ik kijk wel eens die kamer in, dan zie ik al die partijen zitten vanuit het vak K en dan zie ik de SP. En dat zijn allemaal ontzettend lieve mensen, maar die zijn wel allemaal heel boos. En dan zie ik de Partij van de Arbeid en dat is allemaal een beetje grijs. En dan zie ik de VVD'ers en die zitten allemaal met elkaar te praten. Altijd. Ja. Iedereen is omgedraaid met elkaar te kletsen. Het is één grote chaos. En dan denk je, ja, dat is toch mijn club. Oh, ja. Cutie. Gewoon geen hiërarchie. Als ik nooit zou zeggen, ik ben de baas van die club. Dan word ik ook. Ik ben verkocht, schat. Echt waar. Okay. Ik heb het inpakken. We gaan. Het is echt zo. Het is een anarchistische puinhoop. En dat vind ik zo leuk. Nou, anarchist is niet waar. Want als ik in de Tweede Kamer al betreft, dan is het altijd zeik over mijn kleding. Ik heb zelf altijd echt de lekkerste taart en cakes en macarons van bij ons. Dus dat is toch jongens, zijn onwijs lekker. Dankjewel. Ja, het is zo waar. Hoe oud? Zover. Nee. Echt? Ja, June's cake. Oh, wat cool. De 14-jarige dochter van Duncan. Ik heb ze echt gekregen hier. Oh, wat leuk. Het ziet er zo mooi uit. Echt heel mooi. Er is dus een website van June's Cake en dat is dus de dochter van Duncan. En Duncan is eigenaar van de toren. Trotse papa. En zij is dus 14 jaar en maakt dus macarons en cakes en weet ik het wel. Dus wel even de moeite waard om te kijken. Super cool. Mooi uitzicht over. Check deze coole lift. Moeten we een lift overhalen? Zeker. Zag je? Je slechte shirtjes te maken. Ja. Slechte shirtjes. Zag je het? Wat ben je nou aan het doen? Fantastisch shot. Wat ben je nou aan het doen? Ja. Lelijk? Monica de camera. Zeg je? Monica de camera. Ja, zeer zeker. Ambitieus wijfje ben ik. Heel artsy, schat. Echt, hè? Heel artsy. Ik ben echt zo artistiek. Oh, dit is de lift, of niet? Dit is de lift. Dit is toch top. Dit is de top. In de lift, in de elevator. Je ziet ook de M van Monica. Ja, ik heb allemaal telefoontjes omhoog. Kijk, deze Instagram losers. Weghouden. Het is inmiddels 11:15 en ik ben net klaar met dineren. En het was heel gezellig. Ik vond het sowieso heel leuk dat Noor en Sander er waren.
En ook was Anke er van Glamour en Sophia Tienstra had het georganiseerd allemaal. En Tim Hofman was er, die natuurlijk met een supergoed initiatief voor de stembus is gekomen, dus dat is ook heel leuk. Kai van Be Brave was er, Ahmed Akabi. Hoofdredacteur van Quote, Sander heette ook, maar veel Sanders. Duncan, ook mede-eigenaar van de tour. Thomas, Stuk TV. Ook. Dus dat was heel leuk. En ook best wel interessant. En om je te oriënteren om te kijken waar je op gaat stemmen. En sowieso vind ik echt dat iedereen moet stemmen. Ik ga zelf nu niet zeggen waar ik ga stemmen. Maar ik vind wel dat iedereen zich zou moeten oriënteren op waar hij of zij op gaat stemmen. En überhaupt als je stemt en je stemt voor wat jij denkt dat goed is, is het gewoon sowieso goed. Dus ik vind het echt, ik weet niet. Als er mensen kijken die niet van plan waren om te gaan stemmen, denk er nog een keer over na en ga het gewoon wel doen. Want het is serieus belangrijk. Dus. En de liefste Lars heeft mij weer opgehaald. En hij zegt dan bijvoorbeeld, het duurt nog 2 minuten. En dan denk ik, oké. Dan hoor ik het wel wanneer het is. Deze man zegt gewoon niks. Dus zeg maar na 20 minuten of zo stuur ik, nou, lange 2 minuten. Zegt hij, ik sta er al een kwartier. Dat is wel logisch. Dat is toch geen logica, schat. Ik stuur jou van, ik ben er met 2 minuten, zodat je mensen gedag kan gaan zeggen. Ja, dat is heel lief. Dat is wel slim nagedacht. En dat ik dan niet zo lang ook voor de deur hoef te wachten. Dus ik meld je zeg maar 2 minuten, zodat je de mensen gedag kan gaan zeggen en naar beneden kan komen. Ja, maar ik dacht 2 minuten soort van, ja, ik verveel me in de auto, dus ik zeg dat het nog 2 minuten duurt. En dan, en jij zegt dan ook niet van, hey, ik sta er al 10 minuten, hè? Nee, ik denk, je bent nog even interessant aan het doen. Dus... Liefie. Maar je bent wel iemand vergeten op te noemen. De premier zelf? Ja. Ja, maar daar ging het sowieso om. Mark Rutte, ja. Het is echt een hele chill event, echt niet normaal. En dus het was heel gezellig eigenlijk gewoon. En ja. Dat was allemaal prima en morgen moet ik naar Boulevard om daar te gaan praten. En ik hoop dat Noorder ook bij is over het diner, dus dat is ook leuk. Wij gaan lekker slapen, bedankt voor het kijken. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen, eten, abonneren op mijn kanaal als je het niet gedaan hebt. En laat ook even weten of jij gaat stemmen. Bedankt voor het kijken, doei!